sommige mensen die nemen een middenstip, willen ze graag in huis hebben. Maar jullie hebben volgens mij de middenstip omgehangen, of niet? Ja, de middenstip hebben we laten liggen eigenlijk. Dus het gras omheen hebben we weggehaald en daar hebben we wat jasjes van laten maken. Ja, we dachten iedereen gaat in het oranje. We zijn ook al eens in het Dans-Blauw geweest. Echt Nederlands. We dachten we nemen nu de grasmat zelf mee. En erg leuk geweest. En jullie zijn dus net in Zuid-Afrika geweest met het WK. Hoe was het daar? Ja, geweldig. We zien sowieso al dat er 60.000 Nederlanders wonen in Afrika. Dat is al leuk. Dus die kwamen ook een beetje in de feesttent s'avonds. En dan nog eens een keer 15.000 Nederlanders die over waren. En die gingen dan in de Polonaise mee. Ja, leuk. Als ik echt eerlijk moet zijn, we hebben meer zelf gefeest. Optredens waren ook leuk, maar het feest eromheen was ook geweldig hoor. Maar het was wel heftig, want het is niet echt een vakantie. Het is echt zingen en feesten. En dan moet je wel heel erg goed op je stem letten. Want anders ga je naar die gruzelementen, om het zo maar te zeggen. Ja, we hebben vanaf de kwartfinale alles gezien. En de eerste poolwedstrijden waren we daar. Maar in Nederland ging ook alles door. Dus we hebben wel veel gezien. Maar toch ook in Nederland hebben we de sfeer niet gemist. Dat was wel heel bijzonder hoor. Ook om daar weer terug te keren. Dan een hele aparte gewaarwording. Ja, kijk, zo'n finale leeft iedereen naartoe. En wij hadden ook waren zo hoopvol dat Nederland wel de finale zou halen. Of zou winnen. En dan heeft het toch een hele andere wending. Dus, maar wel een hele speciale wedstrijd. Ja, we zijn weer druk doen. Carnaval komt er weer aan. Dat klinkt nog heel ver weg. Maar dat is, voor de muziekwereld is dat alweer heel snel. Als het een beetje mee zit, willen we misschien nog 2 nummers maken voor de carnaval. Carnaval is januari, februari. En dan gaan de mensen weer van ons horen. Want het oranje ligt nu achter ons. En in welke stijl moeten we die nieuwe nummers zoeken? Ja, Dick Duckers moet feest zijn, moet interactief zijn. Mensen moeten mee kunnen doen met de liedjes. Dus er komt weer een